Hoi koerier, in deze video leer ik jou het ultieme liefdeslied. Komt ie! Oh, you need is love. Oh, you need is love. Oh, you need is love. Love is all you need. Laten we snel van start gaan. All you need is love bestaat uit 11 akkoorden en die ga ik nu met je doornemen. Het zijn er overigens zoveel, omdat in de laatste regel van het couplet er heel wat toevoegnootjes zijn bij het D-akkoord. Maar daar kom ik zo meteen op terug. Eerste akkoord, een A. Lage E-snaar mag niet meeklinken. Daarna komt het B7-akkoord, die klinkt zo. Waarbij je middelvinger op de tweede positie van de A-snaar staat. Je wijsvinger op de eerste positie van de D-snaar. Je ringvinger op de tweede positie van de G-snaar. De B-snaar klinkt open. En de hoge E-snaar, daar staat je meer pink op de tweede positie. De lage E-snaar doet dus niet mee. Daarna komt het normale C-akkoord. Waarbij de lage E-snaar ook niet meedoet in de aanslag. D-akkoord vervolgens. We mogen de lage E-snaar en A-snaar niet meeklinken. En nu komen die toevoegingen. Je krijgt je hebt dan zeg maar het D-akkoord. En nu krijg je een toevoeging met de C-toon. Dus dat noteer je als D en dan een schuine streep, slash en dan C erachter. Wat doe je? Je hebt dit akkoord en met je pink zet je nu, op de derde positie van de A-snaar. Dus die. En jawel, dat is de C-toon. Mag je dus alles aanslaan, behalve de laag E-snaar, dan klinkt die zo. Daarna komt D-akkoord met een E-toevoeging. Dus D slash E. Wat je daarbij doet, is een wijsvinger, die zet je over de onderste vier snaren. Dus dan zie je dat de D-snaar, tweede positie, ook meegespeeld wordt en die klinkt dan zo. Feitelijk lijkt mijn middelvinger staan, maar die kan er ook af. Maar omdat het een snelle akkoordenwisseling is, laat ik hem staan. En dat zul je denk ik ook zo meteen wel in het spelen zien. Dus een D met een toevoeging van een E-noot. Dat is dus tweede positie van de D-snaar. Laag E-snaar en A-snaar doen we niet mee. Dan krijg je een D-akkoord met een vies toevoeging. Je weer standaard D-akkoord en nu gaat je pink naar de vierde positie van de D-snaar. Dus deze noot hoor je dan extra. Dat is de vies positie. En het geheel klinkt zo. Lage E-snaar en A-snaar doen we niet mee. Daarna komt het D7-akkoord. Klinkt zo. Waarbij je middelvinger op de tweede positie van de G-snaar staat. Je wijsvinger op de eerste positie van de B-snaar. En je ringvinger op de tweede positie van de E-snaar. Dat is dus het D7-akkoord. En daarbij mogen ook de lage E-snaar en A-snaar niet aangeslagen worden. Nu komt er een D7-variant. Namelijk met een A-noot erbij. En je hoeft het akkoord niet te veranderen. Maar nu mag je wel de A-snaar. Gewoon de open A-snaar meeslaan. Dus dan krijg je dit. Lage E-snaar doet niet mee. Dus dit is het D7-A-akkoord. Dus slash A-toevoeging. Daarna krijg je het E-mineur-akkoord. Alles mag meeslaan. En tot slot het G-akkoord. En je ziet al, dit is het standaard G-akkoord. Maar ik wil graag die derde positie van de B-snaar als toevoeging erbij. Klinkt het akkoord wat voller. Wat doe ik? Pink laat ik staan. De ringvinger die gaat naar de derde positie van de B-snaar toe. De middelvinger die gaat naar de derde positie van de lage E-snaar toe. En de wijsvinger gaat naar de tweede positie van de A-snaar. En dan krijg je een wat voller G-akkoord. Dus dit zijn de 11 akkoorden die in het nummer zijn en we gaan nu beginnen met het intro. Het intro van All You Need Is Love bestaat uit 5 akkoorden en die ga ik nu met je doornemen. Allereerst een G-akkoord, slaat 2 naar beneden aan.
Daarna een D-akkoord met die toevoering vies. Oftewel pink vierde positie van de D-snaar. Sla je ook twee maal naar beneden aan. Derde akkoord is een G-akkoord. Sla je eenmaal naar beneden aan. Vervolg met een aanslag naar boven en naar beneden. En daarna drie aanslagen nog. Aanslag naar boven, naar beneden en naar boven. Dus het derde akkoord qua aanslag is de totaliteit. Eén keer naar beneden. Eén keer naar boven, naar beneden. En tot slot naar beneden en naar boven. Daarna komt een C-akkoord. Sla je tweemaal naar beneden aan. En een D7-akkoord. Sla je ook tweemaal naar beneden aan. En dan heb je eigenlijk al het hele intro. Ik zal hem één keer traag spelen. En die G die ik nu speel, dat is zeg maar het volgende deel. Dus maar daar sluit ik dan nu even de uitleg mee af. Na het intro komt het pre-couplet. En ja, het echte couplet vind ik pas als John begint te zingen met There's nothing you can do what can be done. Maar het pre-couplet, dat is dat... dat gedeelte. Pre-couplet, die heeft precies dezelfde akkoorden als het couplet. Sommigen noemen het pre-couplet ook wel nog een deel bij het intro. Maar ik noem het pre-couplet. Bestaat uit drie akkoordregels. Eerste akkoordregel. G. Twee aanslagen naar beneden. Daarna die D met die V-toon. Twee aanslagen naar beneden. En een E-mineur. Twee aanslagen naar beneden. En nog een aanslag naar beneden. En omhoog. Eerste akkoordregel en tweede akkoordregel zijn hetzelfde. Dus je krijgt nu... La. Tweede akkoordregel. Vervolgens derde akkoordregel. Die kan je in een moeilijke en makkelijkere variant spelen. De moeilijke is de originele. En ik hou van de uitdaging. Dus ik vertel eerst de moeilijke variant. Het heeft allemaal te maken met die D-akkoorden. Met die toevoegingnootjes. Gaan we. Je begint met het D7 akkoord. Met een A-toevoeging. En dat deed je door de A-snaar, open A-snaar, mee te laten klinken. Twee aanslagen naar beneden. En naar het G-akkoord, twee aanslagen naar beneden. En naar het D-akkoord met de vies-toevoeging, twee aanslagen naar beneden. Daarna krijg je het D-akkoord met de E-toevoeging, twee aanslagen naar beneden. Die gaat eraf en je wijsvinger gaat over de onderste vier snaren van de tweede fret. En je ziet, ik laat die... wijsvinger of die middelvinger weer staan. En dat doe ik eigenlijk alleen omdat het daarna een D-akkoord komt. En dat gaat wat makkelijker met overpakken, vind ik. Daarna komt een D, twee aanslagen naar beneden. Dus 1, 2. En daarna de D met de C-toevoeging. Pink, derde positie van de A-snaar. Twee aanslagen naar beneden. En dan komt het riffje. En dat is wijsvinger, tweede positie van de A-snaar, één aanslag naar beneden. Middelvinger, derde positie A-snaar, één aanslag naar boven. En dan een open D-snaar, één aanslag naar beneden. Vervolgd met een aanslag naar beneden, wederom de open D-snaar, eenmaal. En tweede positie D-snaar, aanslag omhoog. Dus dan heb je... Dus de derde akkoordregel, moeilijke variant, gaat in zijn totaliteit als volgt. En die G, daar sluit ik nu even het voorbeeld mee af, want dat is feitelijk het eerste akkoord van het normale couplet. Makkelijke variant. Heb je weer die D7 met de A-toevoeging, twee aanslagen naar beneden. Dan krijg je het G-akkoord. Twee aanslagen naar beneden. En nu pak je alleen nog de D met de vies noot erbij. Dus die pink, vierde positie. En daarbij maak je vijfmaal twee aanslagen naar beneden. Dus 1, 2, 3, 4, 5,
zesde keer maak je één aanslag naar beneden. Zes. En dan begint het normale couplet. Terwijl de makkelijke variant gaat als volgt. Eén. En je begint met het couplet. Het couplet zal ik nu eenmaal in zijn totaliteit spelen, want die is exact hetzelfde als het pre-couplet. Komt-ie. Dat was een moeilijke variant. Makkelijke variant een keer. Etcetera. Nu het refrein. Wel het meest herkenbare van het nummer. Er staan vier akkoordregels. De eerste twee zijn hetzelfde. Basisslag is het volgende. Eén aanslag naar beneden, daarna een aanslag naar beneden en omhoog. De eerste akkoordregel gaat als volgt. G. A. En een D7. En bij die D7 maak je die basisaanslag dubbel. Tweede akkoordregel is exact hetzelfde als de eerste. Dus weer die G. A. Die D7 dubbel. En na de derde akkoordregel, alles enkel. G. B7. E mineur. En een G. Daarna een C. Dit is trouwens de vierde akkoordregel. Daarna een C. D7. En een G. Ik zal nu het totale refrein een keer spelen. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Laatste G is gewoon even om dit stukje af te sluiten. Succes! Dat was hem. Ik hoop dat je een leuk nummer vindt. Je kunt dus heel mooi spelen met je huwelijksdag. Gewoon op een romantisch moment. Met Valentijnsdag. Nou, noem ze maar op. Mocht je dit een leuke video vinden, druk hieronder dan even op het duimpje. Of deel hem met de socials. Voor meer liedjes, tips en dingen met betrekking tot gitaar, kijk op mijn website www.gitaarlesvankoen.nl. Tot de volgende keer. Hoi!